Ja, Baranasa, hier zijn we weer, Kulturu TV, speciaal voor jou. Hier op locatie, Rotterdam. En ik zeg altijd Rotterdam, ik vind het een fantastische stad. Zometeen zal ik jullie laten zien waarom ik dat zeg en waarom ik dat vind. Ik groet jullie allemaal welkom. En we zitten niet zomaar bij iemand. Een bijzonder verhaal dat ik zelf ook bijzonder vind. We zitten vandaag met een heel speciaal iemand. Dag mevrouw, u mag vertellen wie u bent, zelf uw naam zeggen. U mag zeggen wie u bent. Ja, goedemiddag. Mijn naam is Leontien Vreken. Leontien Vreken. Leontien, we zijn vandaag bij jou gekomen omdat we hebben een programma. En het programma heet Waar een wil is er een weg. Ja. En wij zijn benieuwd hoe jij bent gekomen waar je nu bent. En wat je allemaal hebt doorstaan. Jouw verhaal horen we graag. Wie is Leontien? Ja, wie is Leontien? Ik ben geboren en getogen in Vlissingen. In een gezin met 5 kinderen en een kleinkind, alleenstaande moeder. Mijn moeder is Surinaams Creools en mijn vader was een echte Zeeuw. Mijn hele familie woont nog in Vlissingen. En ik ben om mijn 18 en 19 naar Rotterdam vertrokken. En waar een wil is een weg. Laat ik vooropstellen, waar ik nu sta is halverwege, laat ik het zo zeggen. En ik ben hier alleen maar gekomen vanwege de hulp van vrienden en familie. Maar goed, 18, 19 jaar, je vertrekt naar de grote stad Rotterdam. Ik heb een paar stomme baantjes gehad en vervolgens ben ik, omdat ik geen diploma had, ben ik teruggegaan naar school. Ik heb mijn hbo-diploma gehaald en ben vervolgens naar Ierland vertrokken en heb daar 2 jaar gewerkt voor Oracle. Oracle, een grote multinational softwarebedrijf. En daarna ben ik teruggekomen naar Nederland en heb ik ook weer voor Oracle gewerkt. Tot 2010 heb ik bij Oracle gezeten. En ik heb daar gewerkt uiteindelijk was ik daar CSR Director, oftewel verantwoordelijk voor maatschappelijk verantwoord ondernemen in de hele Benelux. Dat is het eerste deel van mijn carrière, zeg maar. Het eerste deel van je carrière. Je bent opgegroeid, zeg je altijd dubbelbloed. Hoe was het voor jou? Werd je gediscrimineerd? Hoe was het? Nou ja, ik ben opgegroeid met het idee van Leontien is anders dan de rest, omdat ik heel erg wit ben in mijn doen en laten. Ik hou ook van niet wat zo werd gezien toen der tijd in Vlissingen. Ja, ik hou niet van typische zwarte muziek. Dus ik ben niet van de hip-hop, ik ben niet van de rap of de R&B of soul. Ik hou van techno. Ik was een gabber, ik ben nog steeds een gabber. Ik hou van klassieke muziek. En dat zijn allemaal dingen waar toen de tijd van werd gezegd, ja, dat is niet zwart, dat is voor witte mensen. Dus dat is al vervelend. Want je vindt geen aansluiting. En sowieso, je vindt geen aansluiting bij de zwarte community, maar ik vond ook geen aansluiting bij de witte community. Want in die witte community ben je toch altijd een zwarte. En opgroeiend in Vlissingen was het wel heel erg warm. Iedereen gaat met iedereen om. Dus of je nou van Turkse afkomst bent of van Marokkaanse afkomst, iedereen gaat met elkaar om. En dus had ik niet het idee dat ik anders was. Want in Vlissingen is iedereen hetzelfde, iedereen is een Vlissinger. Totdat ik op een gegeven moment, ik denk 14, 15 was en je gaat solliciteren voor je eerste baantje. En men schrok, want ik heet natuurlijk Leontien Vreken. En je had toen de tijd nog geen LinkedIn. Er was nog geen internet zoals we dat nu kennen. En aan de telefoon. Goeiedag, ik spreek met Leontien Vreken. Ja, ik heb gezien dat u een advertentie heeft staan. U zoekt een winkelmeisje. Ik heb daar wel interesse in. Nou, dan mag je komen, want je klinkt netjes aan die telefoon. En je stuurt je cv op, et cetera. Ja, geboren in Vlissingen, Leontien Vreken. Het zal wel een meisje zijn met blond haar en blauwe ogen. Not. Dus grote ogen toen ik de winkel binnenliep. Vervolgens is er geroezemoes. Er komt een dame naar buiten, een oudere dame komt naar de toonbank lopen. En er wordt gezegd, ja, deze baan is er niet meer. Oh, oké. Ja, want ik had gewoon een afspraak, een sollicitatiegesprek, maar de baan is er niet meer. Oké. Nou, dat kan. Om vervolgens een week later dezelfde advertentie te zien in de lokale krant. Weet je, dat zijn dingen waarvan je denkt van, hé, dat is niet oké. Dus op die manier. En vervolgens ben ik dus naar Rotterdam gegaan. Heb ik hier een paar jaar gewerkt. Om 21ste heb ik toelatingsexamen gedaan voor het hbo.
En ben ik dus teruggegaan naar het hbo. En vervolgens zie je daar, ik zie daar Surinamers bij Surinamers staan, Antillianen bij Antillianen, de Cabo's bij de Cabo's. Cabo's kende ik trouwens niet als groep, hè, voordat ik naar Rotterdam kwam. En ik wist niet bij welke groep ik moest gaan staan. Dus ik ging in de pauze alle groepen af. Want ja, bij wie moet ik gaan staan? Want ik ging altijd met iedereen om. Dus dat zijn dingen die je dan meemaakt. Maar ook gewoon wat je ziet in het onderwijs zelf, is dat er geen oog is voor het feit dat je zit op een hbo, je zit tussen heel veel witte mensen. En er is sprake van een andere modus, een andere cultuur. En er is te weinig oog voor, in ieder geval toen de tijd, maar ik hoor het ook nu van jongeren nu, dat er geen oog is en dat er geen ruimte is voor de andere culturen. Dat men niet begrijpt dat je op een bepaalde manier geen aansluiting vindt bij dat witte systeem, wat het onderwijssysteem is. En zeker als jij een eerste generatie student bent, dan heb je geen voorbeelden. Er is niemand jou voorgegaan om jou uit te leggen hoe je je moet aansluiten bij een studentenvereniging. Wel of niet. En bij welke studentenvereniging. Er is niemand die jou heeft voorgedaan van hé, zo ga je een stageplek zoeken die aansluit bij je opleiding en die ervoor zorgt dat toekomstige werkgevers denken hé, jou moet ik hebben. Dus al die dingen moet je zelf uitzoeken als je eerste generatie student bent. Wauw. Als ik het zo hoor, dan lijkt het mij een beetje moeilijk. Je moet weten, ik moet me aanpassen. Waar hoor ik bij? Hoe was het voor jou om te zeggen van, oh, ik voel me meer dit of ik voel me meer dat, of ik ben echt ertussenin? Was het moeilijk? Nou, ik heb me vroeger altijd afgezet tegen mijn Surinaamse roots of weet je, die etniciteit. Want ik ben Leontien en ik wou er eigenlijk niks van weten. Pas op latere leeftijd ben ik me ook echt wel meer in gaan verdiepen. Ook omdat je geconfronteerd wordt met een wereld die jou als een zwarte vrouw ziet. Kijk, ik zag mezelf als Leontien. En Leontien gewoon die in Vlissingen woont. Maar hoe groter je wordt en hoe meer stappen je in die grote wereld zet, hoe vaker je geconfronteerd wordt met jij bent een zwarte vrouw. En wat betekent dat dan om een zwarte vrouw te zijn in Nederland? Vervolgens word ik moeder en kwam bij mij de realisatie van hé, ik wil mijn cultuur doorgeven aan mijn kind. En wat is dan mijn cultuur? Ja, mijn cultuur is bicultureel. Het is en Zeeuws, Nederlands en Surinaams Creools. Dus ook het feit dat ik vind het ook heel erg jammer dat ik geen Sranang spreek. Ik kan het redelijk verstaan, omdat het thuis wel werd gesproken wanneer mijn moeder boos was. Maar voor de rest werd het niet thuis gesproken. En het is ook helemaal niet de bedoeling dat je Surinaams gaat spreken tegen een ouder. Dus zo ben ik ook nog een keertje opgegroeid. Maar goed, ook door de ontwikkelingen in de maatschappij, ook alles rondom Zwarte Piet. Ik was vroeger pro-Zwarte Piet, omdat ik had geen probleem met Zwarte Piet. Want ik zag het niet, maar op het moment dat je het ziet, kan je het niet meer niet zien. En ik heb een kind. Ik wil niet dat mijn kind opgroeit met zo'n racistische karikatuur van de zwarte mens. Dus ik ben ook gaan ageren tegen Zwarte Piet. Dus dat zijn allemaal dingen die ervoor zorgen dat je meer zwart wordt, of dat je in ieder geval meer bewustzijn creëert vanuit jezelf voor je zwarte cultuur en je zwarte identiteit. Zo is het in ieder geval bij mij gegaan. Want in Suriname zeggen wij ondervinding. Je hebt dingen meegemaakt waardoor je dan ziet van hé, dat is oneerlijk. En dan ga je een dikke huid creëren of wat dan ook. Maar en dan ga je zien, dit is onrecht, dit kan niet, dit is no kan. Dus je bent bewust geworden van hé, wat gebeurt er hier allemaal? Dit kan niet. Dus je komt op voor jezelf, je wordt sterker. En de Surinaamse roots, daar praat ik over, Winti en dat soort dingen. Wanneer ben je erachter gekomen dat er meer bestaat tussen hemel en aarde? Dus dat er meer is, ook in jou? Ja, sinds ik me kan heugen. Wauw, dat is veel. Niet beter. Je weet niet beter. Ik weet niet beter. Dus je maakt er dingen mee, bijvoorbeeld over Winti. Want in Suriname, weet je, we krijgen dromen, er gebeuren dingen. En dan vraag ik me af, werd het jou geleerd? Is het jou verteld in de jeugd? Hoe ben je erachter gekomen? Kijk, bij mij thuis werden de rituele wassies werden sowieso gedaan. Dus met oudjaar en zo, of als er iets gebeurde van hé, dit moeten we niet doen. Of er moet, ik weet nog dat ik 's avonds naar het water ben gegaan met mijn moeder om een steen te gooien. Om te zeggen van hé, dat water moet niet ons kind weghalen. Want haar kleinkind was er ingevallen, hij was bijna verdronken. Dus mijn moeder had zoiets van hé, dat water moet hem niet blijven roepen.
Je moeder kende die dingen. Dus mijn moeder wist dat wel, maar voor de rest sprak ze er niet echt over. Ze wou er eigenlijk niet echt iets van weten, dus ze heeft ook veel niet verteld. En voor haar was het denk ik ook lastig om geconfronteerd te worden met een kind wat al vanaf, zodra ze kon praten, het had over dingen die, ik had het over de dingen die ik zag of de dromen die ik had. Of de dingen die ik zag die voor mij normaal waren, die dingen tegen me zeggen. En ik vertel het van, wat is dit? Wat is dit? Want je kreeg boodschappen, om het zo te zeggen. Ja, boodschappen, dromen. Een van echt mijn allereerste jeugdherinnering, ik denk dat ik 2,5 was of zo, 3,5 misschien, is dat mijn moeder... Nee, wat er gebeurt is, ik word midden in de nacht wakker, ik kijk naar buiten uit het raam en ik zie het gezicht van een man. Dus ik begin keihard te schreeuwen, mama, mama, mama. Mijn moeder komt en mijn moeder zegt, dat kan niet, er kan daar geen man zijn. Het is gewoon een raam, er is daar niks, kan niet. Dus ze is bezig om dat uit te leggen aan me en op dat moment gaat de telefoon. De telefoon gaat, haar lievelingsoom in Suriname is overleden. Die man heeft altijd gezegd, want hij was ziek, hij had altijd tegen haar gezegd, voordat ik dood ga, kom ik je bezoeken. Heeft hij niet gered. Ik zie een foto van hem en ik zeg, mam, hij. Mensen, je hoort het. Er is meer tussen helemaal aan. En zij kon het niet weten. En die meneer is overleden en zij ziet een gezicht. Ga door met je verhaal. Ja, maar dat is, als er niemand is om je daarin te begeleiden, is het ook gewoon eng. Dus ik wou het ook niet. Ik heb ook heel lang gezegd, ik geloof niet in God. Nou, God heeft me gedwongen om in hem te geloven. Ik geloof niet in God, ik weet dat God er is. Want hij heeft me laten zien dat hij er is. Zo is dat helemaal. Geen geloven. Wij geloven in God, wij geloven in Allah, God, de Almachtige. Maar even terug. Ja, maar geloven zegt, als je zegt ik geloof het, dat wil zeggen van ik heb geen bewijs, maar ik geloof het wel. Ik heb bewijs in mijn leven, in de ervaringen die ik heb meegemaakt. Ik heb bewijs dat God er is. Dat ik God niet aan jou kan tonen, is wat anders. Maar hij heeft zich aan mij getoond. Dus het is niet geloven, het is weten. Dat is het, klaar, punt uit. Het is het bestaat, het is God. Het is er. Mooi, oké. Je hebt toen dat gezien, een gezicht, een man, je oom is overleden. Hoe verder? Wat is er daarna gebeurd? Want je moeder zei nee, het kon niet, maar toen heb je gezegd nee, die is het. Wat is er toen gebeurd? Nee, niks. Er is niks gebeurd. Ik bedoel, ik maak dingen mee, maar uiteindelijk merk je dat mensen het niet willen horen. Mensen reageren angstig of ze worden juist boos. Dus het is iets wat ik in mijn eentje moest doen. Dus ik weet niet beter. Of ik had vroeger als kind een gids, Peter. Maar gids was geen mens. Gids was een stem en soms kon ik hem zien. Dan zat hij bij mij op het bed of hij was in mijn kamer. Maar hij was niet van vlees en bloed. Maar dat kon ik ook aan niemand vertellen. Want mensen zeggen, je bent raar, je bent eng. Dus, en Peter heeft me dus begeleid. Maar het mooie is, die dingen die je zei, die kloppen wel. Ja. Dus dan is het niet meer eng, het is de waarheid. Nee, maar er gebeuren ook enge dingen. Ik bedoel, op het moment dat je boeken door de ruimte ziet zweven bijvoorbeeld. Of iets grijpt je bij de keel. Je mag niet spreken, je mag niet bidden. Of iets raakt je aan op een manier die je niet wil. En daar moet je dan tegen vechten. Er zijn echt wel entiteiten of winties of geesten of hoe je het ook wil noemen, die slechte dingen, die slechte intenties hebben en die gewoon uit slechte energie zijn. Want je hebt goed en je hebt kwaad, dus het bestaat. Maar als iemand mij vertelt van, joh, ik zie dingen zweven in de lucht, er gebeuren rare dingen, dan ga ik een loeko doen, een consult. Dan ga ik kijken waar moet ik naartoe, zodat het niet meer gebeurt, of dat het ophoudt, of dat ik begrijp wat er gebeurt. Hoe ben je ermee omgegaan verder? Bidden. Ik heb heel veel gebeden en uiteindelijk heb ik gewoon meerdere gidsen gekregen. En ook mensen die je op weg helpen. Dus mensen die zeggen van, oh, je moet dit boek lezen. Of dit is een oefening die je zou kunnen doen. Of ben je bekend met dat er meer dimensies zijn? Ben je bekend met het feit dat er inderdaad bepaalde winties zijn? Dus dus ik ben mensen tegengekomen die me dingen zijn gaan uitleggen. En daardoor kon ik dingen gaan plaatsen. Maar nogmaals, ik dacht dat het normaal is. Voor heel veel dingen, nog steeds, sommige dingen die ik zie of doe of whatever. Ik denk nog steeds bij heel veel dingen van, ja, iedereen kan dat. En het is ook zo, hè? Iedereen kan het. Het is niet iets speciaals. Het enige is, sommige mensen staan meer open dan andere mensen. Want iedereen kan dit. Dat is wel het, weet je, dus sommige mensen denken, oh, het is een gave. Ja, dan is het een gave die iedereen gekregen heeft. Alleen, wat doe je ermee? Heb je het ontwikkeld, ja of nee? Kijk, en ik heb
ik ben heel dankbaar dat ik uiteindelijk mensen tegen ben gekomen, ook zoals jij, om me dingen uit te leggen, waardoor dingen meer op hun plek vallen. Want het kunnen van iets is 1, maar weten wat je aan het doen bent, dat is 2. En daar zit ik nu in, van oké, ik ben nu aan het leren van, oh, dit is wat je moet doen. Maar heel veel dingen doe ik natuurlijk. En het is dan mooi om te horen van, hé, maar je hoeft er niks te weten, want je hebt precies het juiste gedaan. Geweldig, ik vind het geweldig, want ik weet uit ervaring dat het bestaat en het kan. Alleen hoe ga je ermee om? Je moet het een plaats geven zodat je het begrijpt. Peter was het. En Peter, hoe zit het nou? Want wij praten vaak over Winties, hè? Apoku, Kromanti. Je had het over een Peter. Ja, maar ik heb heel veel gidsen gehad. Dus allemaal spirituele gidsen. Dus geen mensen van vlees en bloed. Maar gewoon inderdaad winties die me beschermen. Die ze op een gegeven moment bijvoorbeeld zeggen van, hey, ga hier naar links. Terwijl ik denk, waarom moet ik hier naar links met de auto? En boem, daar gebeurt er een ongeluk. Maar ook van, hey, dit is wat je moet doen. Dus ook mijn eigen wassies, dat ze me gewoon zeiden van, oké, dit zijn de ingrediënten die erin moeten. Dit is, dit is wat je gaat zeggen. Soms wordt er ook tijdens een wassie, dan begrijp ik van, hey, ik ben nu niet meer aan het spreken. Ik hoor mezelf spreken, maar ik ben niet aan het spreken. Ik ben niet degene die aan het woord is. Het mooie van is, je bent opgegroeid. Er was niemand om je echt te leren van het is dit of het is dat. Je hebt het een beetje zelf ontwikkeld. Ja. Uitgewerkt, zeg maar. Nou ja, met mijn gidsen. Gewoon laten leiden. En uiteindelijk, ik ben op een gegeven moment bij de heer Leslie Nijhorst terechtgekomen. Die heeft me heel erg veel geholpen, echt vlak voor zijn dood nog. En die heeft me gewoon veel geleerd. En gewoon ook door te praten en boeken te lezen. Dat gewoon meer begrip hebben van wat er nu aan de hand is en wat er gebeurt. Maar ook gewoon weten van, hey, bijvoorbeeld, je weet het zelf, jij hebt mijn huis gereinigd. Mag ik Dat is waar. Je mag, je mag alles vertellen. Oké. Dus op een gegeven moment, ik ben iemand, ik reinig altijd mijn huis. Nou, ik woon hier nog niet zo lang. En ik heb het gewoon niet gedaan. Ik heb geen wierook gedaan. Ik ben niet met Florida water gelopen. Ik heb het gewoon niet gedaan. Het was een super stressvolle situatie met de verhuizing en alles. Maar hoe kan het dat ik dat vergeten ben? Is so not me. En op het moment dat ik eraan denk van, hé, ik moet mijn huis nog reinigen, denk ik meteen, oh nee, dat moet ik niet zelf doen deze keer. Want datgene wat er in het washok is, dat wil je niet meemaken. Raar, want ik heb nog nooit iets engs meegemaakt in het washok. Dus hoezo denk ik dat nu opeens? Vervolgens denk ik, oh, ik moet mezelf reinigen. Nee, Leontien, deze keer moet je jezelf niet zelf reinigen. Je moet iemand anders het laten doen. Dus ik heb het jou laten doen. Nou, en in mijn huis heb je van alles en nog wat gezien en ervaren. En juist in het washok hoor ik je opeens in tongen praten. En ik dacht, oh, we zijn aan het einde van de wassie, van de reiniging, dus dat hoort erbij. Zal wel, want ik had je niks gezegd over mijn washok. Helemaal niks. Later spreek ik je. En je had nog gezegd van, oh ja, je moet met suikerwater de volgende dag met suikerwater doen. Dus de volgende dag, ik wil suikerwater maken en ik heb orchade liggen. En ik heb nooit orchade in huis. Maar oké, die stem zegt, gebruik die orchade voor je suikerwater. Om dat te doen. Oké. En ga meteen je huis uit wanneer je klaar bent. Oké. Ik luister gewoon naar de stem. En die stem, op het moment dat ik de deur dicht maakte, ik moest wel lachen. Ik hoor opeens, laat die biggiesma van je het werk doen. En ik trek de voordeur achter me dicht. Oké, ik ga mijn boodschappen doen. En een stem zegt, bel baas Waterval en vertel hem wat er gebeurd is. Dus ik vertel jou van, hey, het washok. Ik wou zelf die reiniging van mijn huis niet doen, omdat ik iets in mijn washok zou tegenkomen. En ja, jij ging in tongen in het washok. Tongen? Ik ben in trance gegaan in het washok. Ja, mensen, zo is het helemaal gegaan. Het is een heel mooi iets, want Leontien die doet veel zelf. En op een gegeven moment is ze verhuisd naar een prachtig woning. Zo meteen laat ik jullie het uitzicht zien. Wauw, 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 geweldig. Het komt zo. Maar het mooie is, ik ben hier gekomen, er gaat zoveel. Wat ik niet weet, dat er in het washok iets raars was. Iets wat ik niet kon weten of Leontien heeft mij niets van tevoren verteld. Ik kom hier en ja hoor, ik raak in trance daar in het washok. En als ik in trance ga, dan weet je wel, er is iets
wat zich niet toont, maar de Winti in mij, die ziet het wel en die gaat werken. We zijn niet voor niets hier geweest en hij heeft gewerkt. En dat was het verhaal. Dat wat in het washok was, moet eruit. Ja, klopt. En ik moet dus zeggen, hè, ook van die Orchade, jij vertelde me wat ik niet wist. Er zijn 3 soorten water die je gebruikt voor het reinigen van je huis. Orchade, suikerwater en melasse. Melasse is voor het buitenerf. Dus ik wist dit niet. En ik heb Orchade in huis toevallig, want in een opwelling gekocht bij een toko een paar weken daarvoor. En ik maak met Orchade, doe ik mijn huis. Wauw. Van huis uit was het ook zo geleerd, hè? Orchade, sprenkelen op het erf met wat water, verheerlijken, lekker zijn. Dat iedereen die komt, ja, iedereen die hier is, meegeniet dat het goed gaat. Suikerwater ook voor positiviteit, dat het goed gaat. Succes, Malasse water ook. En ja, dat wist je niet. Nee, dat wist ik niet. Maar ik had het, ja. Ja. Geen twijfel aan mogelijk wie jij bent. Want ja, vanaf kinds af aan moest je strijden. Maar je had een gids bij jou die je moest begeleiden om te komen waar je bent. Zo zie ik dat. En naarmate je groeit, ga je dingen tegenkomen. Dingen worden je verteld. Je gaat je wintjes leren kennen. En op een gegeven moment ga je zeggen van nou, ik wil meer weten. Zeker, meer weten, maar tegelijkertijd ook signalen zien of boodschappen doorkrijgen. Winties willen dat je ze eert. Winties willen zich tonen. Ze willen dat je respect hebt en dat je moet iets voor ze doen. Dus als je dat niet doet, want ik wist dat bijvoorbeeld niet. Dus als je dat niet doet, dan worden de signalen steeds duidelijker. Dat is wat er gebeurt. Dus bijvoorbeeld, dus als je, wat kan ik zeggen? Bijvoorbeeld bepaalde winties willen dat je bepaalde sieraden draagt. Nou, dan moet je dat op een gegeven moment gewoon gaan doen. Dat klopt ook. Sommige winters willen graag een à la Condre ketting hebben. Of een mooie ring met een rode steen. En dat zou mooi zijn als je dat aanschaft. En dat is allemaal puur dat je ze tevreden stelt, om het even zo te zeggen. Winters zijn, die helpen graag. Zeg, jij geeft een cadeautje, maar jij krijgt ook een cadeautje terug. Ja. Hoe is het verder verlopen in je carrière, naast alles wat je meemaakt? Je bent op school gegaan, je hebt je carrière, je hebt gestudeerd. Hoe is het verder verlopen? Ging het makkelijk of moest je nog steeds vechten? Ging het makkelijk? Nou, ik denk dat het gewoon een ontwikkeling is waar iedereen doorheen gaat als professional. Kijk, ik heb als dubbelbloed heb ik me wel enorm moeten aanpassen aan die multinational cultuur. Witte, hetero mannen. Ik werkte dan in de IT, in de sales. Meer apenrots kan het niet zijn. Dus dan moet je als vrouw zijn, dan moet je je staande houden. En wat ik toen deed, is ook heel erg sterk neerzetten. Mannelijke energie. Heel erg in je mannelijke energie gaan zitten. Terwijl het eigenlijk veel krachtiger is om je vrouwelijke energie te gebruiken. Maar dat moet je ook leren. Ja. Als vrouwelijke professional moet je dat ook leren. Ja. En uiteindelijk is het ook een kwestie van, oké, waar ga ik naartoe? Dus ik zit nu bijvoorbeeld in de politiek, al sinds 2018. Wat doe je in de politiek? Ik ben nu commissielid, helaas geen statenlid, maar commissielid. Maar bij mij in de fractie, ik draai wel volwaardig mee. Dus ik heb mijn eigen portefeuilles, ik ben woordvoerder op mijn eigen onderwerpen. Ik doe dus mee aan commissievergaderingen bij de Provinciale Staten. En werk dus zo op die manier werk ik in de politiek. En hiervoor zat ik in de wijkraad Katendrecht-Wilhelminapier. En dat heb ik 5,5 jaar gedaan. Ben je aangesloten bij een politieke partij? Ik ben aangesloten bij een politieke partij, ja. Ik zit bij D66. D66, ja, oké, Jette. Ja, en hiervoor Kaag. En hiervoor Sigrid Kaag. Nou, ja. geweldig, het is mooi. Merk je, als je naar jezelf kijkt en je kijkt dus rondom jou, zie je ook andere mensen, kinderen, jeugdigen. Denk je ook, is een harde wereld waarin ze opgroeien? Of zeg je, in mijn tijd was het harder, moeilijker? Het is jammer om te zien dat als je kijkt naar studie en naar werk,
dat ik nu gesprekken voer met jonge mensen van 25 en ik word dit jaar 50. En ze hebben het over dezelfde dingen die ik heb ervaren toen ik 25 was. Dus dat is jammer. Tegelijkertijd is er heel veel veranderd in de maatschappij. Ik denk dat Black Lives Matter heeft veel veranderd. Hier in Nederland, als je kijkt naar Kick-Out Zwarte Piet, dat heeft veel veranderd. En er is veel meer een groter bewustzijn van de verschillende generaties en de verschillende identiteiten en culturen, wat allemaal aanwezig is. Tegelijkertijd, doordat er meer ruimte wordt gevraagd, is er ook meer weerstand. Dus het is opeens van, ja, want alles is leuk en aardig als er één zwart persoon in de maatschappij het goed doet, maar er moeten geen 10 toppertjes rondlopen. En dan krijg je dus die druk. En dat maakt het veel lastiger. Het is een beetje, het is een contradictie, want hoe beter je het doet in die maatschappij en hoe hoger je komt op die maatschappelijke ladder, hoe meer weerstand je ervaart, hoe meer discriminatie en racisme je ervaart van die wereld. Oké, dus laten we even kijken. Want er zijn heel veel donkere mensen, niet Nederlands, dus witte mensen, die heel slim zijn, noem maar op. Die gestudeerd hebben. Laten we even de politie nemen, de afdeling. Probeer ik me herinner, heb ik ooit een commissaris van politie gezien met een donkere huidskleur? Dat weet ik niet. Ik weet te weinig van politie. Maar wat ik wel weet is natuurlijk, je hebt die documentaire. De documentaire, volgens mij heet die De Blauwe Familie. Waarin wordt getoond hoeveel racisme en discriminatie er is binnen de politie. Terwijl ze daar wel heel veel... ze doen heel veel moeite om dat tegen te gaan. Maar het is blijkbaar heel erg moeilijk om het te bestrijden. Het blijft een hardnekkig probleem binnen de politie. Maar bijvoorbeeld als je kijkt naar politiek... Als ik kijk naar de Provinciale Staten Zuid-Holland, er zijn 3 zwarte vrouwen bij de Provinciale Staten Zuid-Holland. Van alle 55, 65 mensen binnen de Provinciale Staten. Maar 3. 3 zwarte vrouwen, 2 mannen van kleur. Mensen, wat vindt u ervan? Laat uw comments onder. Je mag meer reageren, je mag schrijven. We gaan het lezen. Wat vindt u hiervan? Ja, nou goed, wat vind je daarvan? Dus wat ik merk is dat bijvoorbeeld als we kijken dus naar politiek, is dat het een zeer witte cultuur is. En waardoor je wel instroomt, je kan instromen, maar kan je ook blijven. Dat is lastig. Want je wordt als vrouw in de politiek word je eerder en meer aangevallen dan een man. Als vrouw van kleur krijg je veel meer over je heen dan mannen. En het vraagt dus iets. Kijk maar naar Sylvana Simons, hoe zij behandeld is. Ja, dat is verschrikkelijk. Maar ook nu, het is gewoon altijd gaande. Het is daarom voor vrouwen, ik denk dat vrouwen het 3 keer nadenken voordat ze een bepaalde positie durven in te nemen. Ja. En dan moeten ze ook nog in die positie durven te blijven. Gelukkig was Sylvana Simons zo mondig, want ze kon er mannetje wel staan. Ja. Maar ze had het heel erg zwaar, want ze werd van alle kanten bijna gebombardeerd, aangevallen. Ja. Het was omdat ze als je de comments las, dat het wat over ze werd geschreven op social media, denk je, wauw, ze leven in dit land. Het is gewoon drek, maar dat zie je nu ook. Nu gaat het, als je nu kijkt naar de verkiezingen, dan gaat het over wie is een echte Rotterdammer, wie is een echte Nederlander. Waar ik voor strijd is, ik ben een Nederlander met Zeeuwse roots, met Surinaamse roots en ik ben een Rotterdammer. En ik weiger meer dankbaarheid te moeten tonen dan een Linda, Roos of Jessica voor het feit dat ik hier ben. Ik ben God dankbaar dat ik hier ben geboren. Maar ik hoef niet meer dankbaarheid te tonen aan dit land. Dus als ik tegen een bepaald iets ben, dan hoeft men niet tegen mij te komen zeggen, ja, maar dit zijn onze normen en waarden. Nee. Ik ben ook onderdeel van onze normen en waarden. Ik draag ook bij aan deze maatschappij. Weet je? Dus ik ben ook onderdeel van de Nederlandse identiteit. Ja. En niemand moet mij dus komen vragen, waar kom jij vandaan? Ja, en als ik dan zeg Vlissingen, nee, waar kom je echt vandaan? De vragen die je mij mag stellen is, wat is jouw culturele achtergrond? Wat is jouw culturele afkomst? Want dan kan ik je vertellen over Zeeland. Dan kan ik je vertellen over Suriname, over Paramaribo. Ja. Dan kan ik je vertellen over Nederland. Ja. Dus dat is mijn culturele afkomst. Is het meer ontwetendheid of is het meer, zo zitten ze in elkaar? Het is tweeledig. Het is onwetendheid en zo zitten ze in elkaar. Er zijn mensen die gewoon niet begrijpen, anno 2026, dat een Nederlander er zo uit kan zien als ik. Tegelijkertijd is het ook andersom. Mijn dochter is wit.
In 2026, mensen kunnen niet begrijpen dat zij zich identificeert als een Surinaamse. Want ze ziet er niet Surinaams uit, ze spreekt geen Surinaams, maar ik heb haar wel degelijk meegegeven van je bent Surinaams. Dus al die kleine dingetjes van je eet een roti met je handen. Dus en we hebben wassies inderdaad. En ja, ik ben ook een hele strenge moeder geweest. Ik heb die ouderwetse Surinaamse opvoeding, heb ik toch echt wel voor een groot deel. Ik heb hem gekregen en ik heb hem voor een groot deel heb ik hem doorgegeven. Bij nader, weet je leert, men leert. Was je moeder streng? Mijn moeder was heel streng. Als je op een Surinaams feest zit en je tantes zeggen... Hey, you know, ik grap naar je maaier, hè? Dan weet je dat deze vrouw is streng. Mijn moeder was streng. Tegelijkertijd terugkijkend, als je een alleenstaande moeder bent... met 5 kinderen en een kleinkind, ga er maar aan staan. Ik heb 1 kind en ik heb al zoiets van, oh my god. Dus ik heb gewoon echt wel respect voor de manier waarop mijn moeder het gedaan heeft. Zeker. Terugkijken naar je jeugd. Hoe was je jeugd? Was het goed? Of zeg je, ik had een zware jeugd? Ja, is dubbel. Kijk, aan de ene kant was het een goede jeugd, want het was veilig, veilige omgeving, het is Vlissingen. Maar ik heb het moeilijk gehad omdat ik zo anders was als dubbelbloed. En ik heb het moeilijk gehad omdat ik gewoon andere dingen wou. Dus Vlissingen is heel erg van doe maar normaal, dan doe je al gek genoeg. Ik heb op mijn arm staan, bigger than life is big enough. Ik wou grootse dingen. Ik wist al heel vroeg, ik ga hier niet blijven. Want Vlissingen was voor mij gewoon te klein. Dus dat maakte het moeilijk. Omdat ik dingen wou die er niet waren. Dus ik kom gewoon uit een ander sociaal milieu dan waar ik van droomde. En dat heeft niks te maken met stijl of klasse. Want mijn moeder heeft heel veel stijl en heel veel klassen. Maar het heeft te maken met interesses. En waar je mee in contact komt, ja of nee. Heeft deze wereld je harder gemaakt? Ben je een strijder? Of hoe zou je jezelf omschrijven? Ik ben heel erg veerkrachtig. Het is vallen en opstaan, vallen en opstaan. Maar tegelijkertijd, je kan strijden totdat je in ons weegt. Uiteindelijk, de mooiste en zwaarste les die ik heb moeten leren is... ik heb echt een lesje in nederigheid gekregen de laatste jaren. Want als je geen geld hebt om te eten, wie ga je vragen? Terwijl ik was te trots. Ik was echt te trots. Maar ik heb al mijn trots aan de kant moeten zetten om mijn moeder of wie dan ook te vragen, kan je me helpen? Want ik moet eten hebben voor mijn kind. Dus dan moet je je trots aan de kant zetten. En het is niet erg om hulp te vragen, want je hoeft niet alles alleen te doen. Er zijn juist mensen in je omgeving die er misschien wel voor zijn, speciaal, om je te helpen. Juist om je te laten zien van, hé, maar zo kan het ook. Dus je hoeft niet altijd te strijden. Je hoeft niet altijd te strijden. Het is mooi als je collectief bezig kan zijn, als je doelen wil gaan behalen. Soms heb je elkaar nodig. En dat is deze maatschappij. De wereld is niet gebouwd in 1 dag, maar met z'n allen. We hebben elkaar nodig in deze maatschappij. De jeugd, kijk, mensen met dubbel bloed. Als je ze een tip mag geven in deze harde wereld, wat zou jouw tip zijn aan mensen zoals jou een beetje? Mijn tip zou zijn, schrijf je dromen, je ambities, schrijf ze op en praat erover. Want ik ben op een gegeven moment ook gaan praten over mijn dromen. Bijvoorbeeld mijn droom van, ik wil een theatervoorstelling. Ik ben daarover gaan praten met mensen. En dan opeens komen er mensen in je omgeving die jou kunnen helpen. Een toetsenist. Iemand die kan schrijven, een regisseur. Dus iemand die weet van, hey, dit is hoe het in de theaterwereld werkt. Dan komen mensen op je pad. Dus schrijf je ambities en dromen op, praat erover en zie dan vervolgens van, hey, wat gaat er gebeuren. Maar weet dit, een droom zonder plan blijft een droom. Dus je moet een droom omzetten in concrete stappen, maak er een plan van en dan wordt het een doel. En jouw doelen, hoe zie je het? Wat doe je precies nu? Want je hebt je doelen bereikt en misschien kan je nog veel meer bereiken. Nou, ik heb mijn doelen bereikt. Nee, ik heb mijn doelen niet bereikt. Ik ben goed op weg, maar ik heb mijn doelen nog niet bereikt. En er zijn veel dingen die ik zou willen. Ik ben nu bezig met mijn theatervoorstelling. Nou, ik wil graag meer optreden. Maar ook politieke ambities. Zou ik een keer in de Tweede Kamer kunnen komen? Zou ik burgemeester kunnen worden? Zou ik ergens wethouder kunnen worden? Dat zijn dingen waar ik over nadenk. Dus ja, ik ben er nog niet. En ook is het zo,
er zijn natuurlijk de laatste tijd is heel veel gebeurd op het spirituele vlak. Dus ik weet niet waar God me wil gaan brengen. Want ik heb bepaalde boodschappen doorgekregen. Ja, daar moet ik iets mee. En de boodschap die ik heb doorgekregen zegt niks over burgemeester, zegt niks over wethouder. Dus het zijn hele andere dingen. Goed, mensen, u hoort het hier. Er zijn nog meer dingen die ze gaat gaan bereiken. Dat weet ik zeker hoor. En het klopt, die veerkrachtigheid, die straalt, ze straalt het uit. En het mooie van allemaal is, ze is wie ze is. Hè? Ze loopt niet naast de schoenen. Nee, ze is gewoon normaal. En iedereen kan met haar praten. Dus wil je er graag ontmoeten een keer of wil je er wat vragen. Ja, theatervoorstellingen, waar kan men je zien? Ja, theatervoorstelling heet Van Dichtbij. Ik heb nu in ieder geval in Rotterdam een datum. 10 juni is een matinee in Ommoord, het Romeinshof. En er volgen snel meer data. Wauw. En je schrijft ook, hè? Dat weet ik. Ja, ik schrijf liedjes, gedichten, spoken word. Ik werk ook als dagvoorzitter, als moderator. En ik schrijf columns, onder andere voor de kanttekening. Mensen, je ziet het, een mond vol, een hand vol, noem het maar op. En we willen graag zien hoe je woont, wat je allemaal doet. Ik zelf persoonlijk vind het heel mooi, want je ziet de skyline. We zitten 37e verdieping, 37 hoog mensen. Echt, wolkenkrabber noemen we dat. Dus, het is zo mooi om naar buiten te kijken. Je zit lekker hier. En het bureau waar je zit te werken, zo, waar je schrijft. Ja, is de werkplek van een creatieveling, hè? Lekker chaotisch. Maar dat zo hoort het ook. Je bent lekker bezig, je bent lekker aan het schrijven, je doet je ding, je zingt. Het is fantastisch, mensen. Ik vind het zo mooi om met je te praten. Weet je waarom ook? Omdat ik me herken in heel veel dingen. Ja. Dingen die ook in mijn jeugd zijn voorgekomen. Dingen meemaken. En het leren begrijpen wat je meemaakt. Het een plaats geven, het gaan ontwikkelen en herkennen en erkennen en weten wie je bent. Know myself. En als je dat kan en je weet ermee om te gaan, dan moet je ermee leren werken en dan die successen eruit halen. Heb je nooit gedacht, joh, ik wil meer mee doen? Jawel, ik heb ook een tijdje readings gedaan voor mensen. Eerst gratis, daarna betaald. Nu weet ik dat ik dat moest doen, omdat ik zelf vertrouwen moest krijgen in of datgene wat ik zag en zie en voelde, hè, dus wat ik zag, wat ik voelde, wat ik hoorde, of dat klopte. Dus ik had bevestiging nodig even. En daarna ben ik er ook mee gestopt. Ja. Maar nu, mensen vragen me wel eens van, goh, zie je dit, zie je dat? Ik zou wel meer mee willen doen. Maar dan ga ik eerst meer kennis bij jou halen. Heel goed, je bent van harte welkom. En we gaan zo meteen stoppen. En even nog een vraag. Wat is het engste wat je ooit hebt meegemaakt? Je was zo bang geworden. Je dacht, oh... Het engste? Iets wat je dacht, oh jee, wat is dit nou? Moeilijk? Ja, is moeilijk. Maar ik denk uiteindelijk het allerengste wat ik ooit heb meegemaakt is datgene wat God me heeft laten zien en waar ik keihard van ben weggelopen. Dus ik was aan het studeren in Polen. Ik ben op mijn knieën gegaan. Ik was een boek aan het lezen. Dat boek dat heet Een cursus in wonderen. En de mensen waar ik toen mee omging zeiden het is een boek van de duivel. En ik wist dat niet. Ik had zoiets van, is dat zo? Ik betwijfelde dat. Ik ben er echt op mijn knieën gegaan en ik heb het gevraagd. En de Heer antwoordde met mij laten begrijpen waar dat boek over gaat. Dus toen wist ik, dit boek is echt. Dit boek is niet van de duivel. De Heer heeft dit ook meegeschreven. Je kan dit boek lezen. Vervolgens heb ik de vraag gesteld, Heer, wat wilt u dat ik doe? Waar ziet u mij? Waar moet ik naartoe? En hij liet mij zien dat ik rondliep in een soort van kerk met een headset op, in een jurk, in de kleur van... Toen de tijd associeerde ik die kleur met Jomanda. En ik had zoiets van, nee, dat wil ik nooit doen. Uiteindelijk ben ik readings gaan doen. Ik zat op een houten kerkbank met een koptelefoon. En die kleur blauw is een van mijn lievelingskleuren tegenwoordig. En wat ik een paar weken geleden heb meegemaakt, wat ik heb opgeschreven, wat ik heb meegemaakt na mijn wassie. Ik moest het opschrijven als dagboekfragmenten. Ik zat naar mezelf te kijken. Oh ja, ik had weer zo'n blauwe jurk aan. Dus uiteindelijk ben ik nu toch datgene waar ik zo bang voor was, namelijk worden wie je bent. Je kan dat niet ontlopen. Als God je op een bepaald pad zet, ga je dat pad moeten lopen. Wauw, mensen. Is het niet mooi? Is het niet prachtig? En dat kan allemaal. Weet wie je bent, geloof in jezelf. En loop niet weg wie je bent.
Zijn er dingen die je meemaakt in het leven? Er is hulp, zoek hulp, maar weet wie je bent. Dat is belangrijk in het leven. Geniet van het leven, wees wie je bent, wees trots op jezelf. Ik zeg altijd, black is beautiful. En wat zeg jij? I love all the colors. Dat is mooi. Ja, dat is even een tweetje, mensen. Goed. Ik vind het fantastisch. We zouden nog uren kunnen praten, want ik weet zeker dat je nog duizenden verhalen hebt. Nou, we willen graag meer van je lezen. Dus als je meer hebt, schrijf het op. En waar kunnen we het vinden? Dan gaan we het zoeken. Nou ja, onder andere de kanttekening, daar ben ik te lezen. En soms schrijf ik dus inderdaad ook gewoon over Winti en over Wassies. Nou, je mag ook over mij schrijven, hoor. Gedaan, hè? Heb ik gedaan. Mensen kunnen het vinden. U hebt het gewoon niet kunnen vinden. Baas Waterval is mijn naam natuurlijk. Goed mensen, ik ga jullie laten zien hoe mooi, hoe prachtig Leontien hier woont. Ik vind het geweldig. En daarom zeg ik, waar een wil is er een weg. Laat je niet tegenhouden. Ieder mens kan tegen muren oplopen, maar wat doe je ermee? Hoe ga je eromheen of eroverheen, maar komen waar je moet komen? Dat kan, maar geloof in jezelf. Blijf niet zitten. Zoals Leontien het prachtig zegt, we komen er wel. Zeker. Dat is mijn gedachte, ik lees. Dat is Ja, wat ik wel mee wil geven is, en dat is wat je tegenwoordig steeds vaker hoor je dit. Weet je, als je alleen gaat, ga je sneller. Maar samen kom je verder. Ubuntu. geweldig. Ik ga je bedanken. Wil je nog iets zeggen wat ik misschien niet gevraagd heb? Dit was het. Nou, geweldig mensen. Goed, we gaan jullie laten zien hoe het mooi en hoe prachtig het hier is. Ik ga jullie alvast bedanken, maar jullie mogen blijven kijken terwijl ik ga filmen. Mensen, je ziet het? Hoe mooi het is. Maar goed, ik ga jullie groeten. Terwijl je naar de beelden kijkt, hoe Leontien hier woont. Hoe prachtig ze woont samen met haar dochter. Rotterdam. Een stad met zoveel inwoners. Heel veel, je mag het opzoeken op Google. Zoveel inwoners en er wordt gebouwd. Er wordt gebouwd. Kijk maar, we leven hier. Hoeveel hoog is het hier? 37. Hier. En boven nog hoeveel? Het gaat tot 44. Tot 44. Dus we zijn hier op 37e verdieping. En het gaat tot zoveel meer hoog. Maar goed mensen, je ziet het, hoe mooi het prachtig het is. En ik hou ervan. Ik geniet ervan. En ja, wat mooi. Het leven is om te genieten. En ik zeg altijd, waar een wil is er een weg. Geloof in jezelf en laat je niet tegenhouden als het goed is wat je wil doen. Ja? Mooi. Ik ga jullie bedanken voor het kijken en luisteren. Hebben jullie wat te zeggen, melden? Nou, schrijf het op in de comments. We zijn er voor jullie. En dit was het weer Kulturu TV. En mijn naam is Baas Waterval. Je kunt me ook vinden als je op Google. Ja? Baas Waterval is mijn naam. We waren hier bij Leontien. Leontien, dankjewel. En ik zou zeggen, tot de volgende keer. Dankjewel. Dag. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuiskijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl.
Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Yeah. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Suriname is een heilig land, maar we doen wat toe onheilig staan. Xyla-Care is natuurlijke self-care, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Xyla-Care is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Xyla-Care. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.xyla.care en volg ons op Instagram en Facebook.